Voor het eerst dit seizoen is Theus Hopma de sterkste topklosser in de voorronde. In zijn allereerste sprong zet hij 20 meter 34 del. Dan maakt hij als nummer 1 naar de finale. Bart Helmholtz zit pas voor de derde keer in de finale dit seizoen. Maar alle finales die hij helpt, won hij op nota met een sprong onder de 21 meter. En in Driels is dat net los. Hij wint met 21 meter 15. De vierste sprong van de Arane 2 jaar. Klassementsleider Nat Bronsma passeert in de finale Ek Hopma nog correct. Hij wordt uiteindelijk tweede met 20 meter 37. Bij de vrouwen klimt Marit van der Wal uit een Lietsdipke. Ze wint alweer haar vierde dijtitel, nu met 15 meter 15. Bobby Zwaagman van Driels zorgt voor een verrassing bij de junioren. Hij wint zijn eerste dijtitel in deze categorie met 17 meter 57. Bij de jongens leidt Hessel Haastra van Warkum heel lang op kop. Met 17 meter 6 evenaart hij zelfs zijn PR. Maar dat blijkt uiteindelijk net genoeg. Want Witsenauta van Driels is weer een klasse apart. Met centimeter 24 in zijn laatste finale sprong pakt hij alweer zijn 8e winst op Rieger.